Waarom is hij niet opgestapt, zoals de andere twee? De minister-president. Voorzitter, ik betreur het enorm dat door die motie van afkeuring de twee bewindslieden, mevrouw Kaag, Sigrid Kaag en Ank Bijleveld, de minister van Buitenlandse Zaken en Defensie, nu weg zijn. De twee die mevrouw Kaag, die net op bezoek was geweest in Qatar, in Pakistan en Turkije. Mevrouw Bijleveld, die dag en nacht bezig is om de ellende op te lossen met de tolken die nog hier naartoe moeten komen en alle andere vraagstukken, dat die nu weg zijn. Ik zag een van de Kamerleden zelfs reageren, ja, waarom zijn ze eigenlijk opgestapt? Dat is helemaal niet zo handig. Nee, dat is ook niet handig. We zijn nu de twee meest ingewerkte en betrokken mensen kwijt op het dossier Afghanistan. Ik vind dat verschrikkelijk. Het is een motie van afkeuring. En ik heb u mijn opvatting gegeven al op 1 april over hoe ik aankijk tegen moties van afkeuring. De heer Asserkan tot slot. Ja, voorzitter, maar het ziet in ieder geval dat twee collega's, mevrouw Bijleveld en mevrouw Kaag, dat zij die verantwoordelijkheid wel hebben genomen. Die voelen zich verantwoordelijk. En dan blijft deze minister-president altijd zitten. 9 maanden geleden, rapport, ongekend onrecht onder zijn verantwoordelijkheid, op 1 april. Motie van afkeuring omdat hij heeft staan liegen. We zitten nu 6 maanden verder. Hij neemt zijn verantwoordelijkheid niet. We bespreken vandaag geen nieuwe plannen. Het is beleidsarm. Het land staat stil. Wanneer heeft Rutte door dat hij het probleem is? De minister-president. Ja, voorzitter, ik geloof niet dat hier een vraag in besloten lag. Voorzitter, de vraag was wanneer heeft minister-president Rutte door dat hij zelf het probleem is? Voorzitter, ik doe mijn best om een kabinet te vormen. Ik doe mijn best om met dit kabinet ervoor te zorgen dat er een stabiel landsbestuur is. Daar werken we vreselijk hard aan. De heer Asserkan hoeft niet te twijfelen aan mijn inzet. Ik geef het woord aan mevrouw Ouwehand van de Partij voor de Dieren. Ja, voorzitter. Het is natuurlijk wel wrang dat er twee bewindspersonen zijn afgetreden vanwege het patroon dat we daar hebben gezien. Wat een Rutteaans patroon is. Je kijkt weg als een crisis aanstaande is. Je negeert alle waarschuwingen. Je doet arrogant tegen mensen die je proberen wakker te schudden. En dan is die crisis er. En dan probeer je tegenover de Kamer te doen alsof je alles aan het doen bent om de crisis op te lossen. Laat ons even met rust. Doe even geen kritische vragen stellen. En dan nog sneren ook naar de Kamer. Dus die motie van afkeuring tegen het hele kabinetsbeleid, tegen de mensen die daarbij betrokken waren, was meer dan terecht. En als je zo'n motie aan je broek krijgt, dan heb je ook gewoon het vertrouwen van deze Kamer verloren. Maar ik kwam naar voren voor de vraag over de nieuwe verkiezingen. Want mevrouw Marijnissen en de heer Wilders stellen daar terecht de vragen over. En we hebben hier de heer Voermans ook horen schetsen dat als je nu niet snel een beslissing neemt, dan zou het kunnen, als die formatie vastloopt, dat je pas in mei nieuwe verkiezingen hebt, omdat je in de tussentijd niet de gemeenteraadsverkiezingen dwars kan zitten. Dus de vraag van mevrouw Marijn is heel terecht. Wat is dan die deadline, zodat we nog een verantwoord besluit kunnen nemen, dat we ofwel verkiezingen nog eind december hebben, want als we dat niet op tijd doen, en het loopt niet goed, en het ziet er niet goed uit met die formatie, dan is het pas volgend jaar mei. Dank u wel. En dan moet er opnieuw geformeerd worden. Dan zitten we weer een heel jaar zonder kabinet. De minister-president. Ja, voorzitter, allereerst ook naar mijn collega's hier in het regeringsvak. Ik vind het ongemakkelijk om deze vragen te beantwoorden, omdat ik hier sta als minister-president van een demissionair kabinet. Ik ga het natuurlijk doen. Ik loop er niet voor weg. Ik heb altijd een hekel gehad aan pettendiscussies. Je bent uiteindelijk de persoon die je bent in alle verschillende banen. Maar ik zeg het maar even tegen de collega's hier. Dit gaat dus niet over het kabinetsbeleid. De vraag van mevrouw Ouwehand gaat over verkiezingen. Dat is eigenlijk een vraag aan mij als voorman, als laatst gekozen lijsttrekker, want wij kennen geen leiders bij de VVD, maar als laatst gekozen lijsttrekker van de VVD. En ik heb er net antwoord op gegeven. Wij denken dat het mogelijk is om een stabiel kabinet te vormen. Nog steeds, het gaat heel traag. We voelen ons zeer verantwoordelijk voor. Uiteraard als eerste, als grootste partij. Maar wij denken dat het kan, dat het mogelijk is om vanuit die verkiezingsuitslag tot een stabiel kabinet te komen. Als dat niet lukt, zijn er twee mogelijkheden. Namelijk dat andere partijen proberen een stabiel kabinet te vormen zonder de VVD. Daar heb ik totaal vrede mee. Want oppositie is even eervol als regering. Daar zijn we bereid de oppositie in te gaan. Het kan ook zijn dat het dan wordt besloten tot verkiezingen. Dat is geen besluit wat de VVD kan nemen. Of ik als laatst gekozen lijsttrekker kan nemen. Dat is een besluit wat je dan gezamenlijk neemt als Kamer, met een verzoek aan de regering om verkiezingen uit te schrijven. Maar u maakt mij echt te machtig, mevrouw Ouwehand, zeg ik via de voorzitter, als u mij de bevoegdheid geeft verkiezingen uit te schrijven. Mevrouw Ouwehand, tot slot. Nee, voorzitter, dat doe ik helemaal niet. Dat maakt de demissionair minister-president ervan, zodat de aandacht lekker wordt afgeleid van het punt dat we hier maken. Dus we kennen dat spelletje, hou ermee op, heel Nederland doorziet het. Wat ik vroeg, was in aansluiting op de vraag van mevrouw Marijnissen. Ik denk dat we met elkaar moeten vaststellen dat Nederland een regering nodig heeft waar we vertrouwen in kunnen hebben. Daar ziet het niet naar uit dat dat op korte termijn gaat gebeuren. Want het gelieg en gesneer
vanuit de personen die willen gaan regeren, gaat gewoon door. En dan is de vraag, wat is dan nog verantwoord om dit te blijven proberen met het risico dat we straks moeten concluderen dat het toch niet is gelukt en dat we niet eens op korte termijn nieuwe verkiezingen kunnen organiseren omdat die gemeenteraadsverkiezingen al staan, dan wordt het mei. Of is het verantwoorder om nu eerlijk te kijken, zit het er eigenlijk überhaupt wel in om met deze partijen, met deze voormannen, een kabinet te vormen waar Nederland vertrouwen in kan hebben? En als het antwoord nee is, dan moeten we gezamenlijk, en de heer Rutte als leider van de VVD heeft daar één stem in, met de rest van de Kamer, moeten we concluderen dat het beter is voor Nederland om nieuwe verkiezingen uit te schrijven op tijd, zodat we wel een regering kunnen vormen waar we vertrouwen in kunnen hebben. Dat is de vraag die voor ligt. Dank u wel. En daar wil ik gewoon reactie op. De minister-president. Mevrouw de voorzitter, naar mevrouw Ouwehand. Eerst het formele antwoord en dan het inhoudelijk antwoord. Het formele antwoord is dat deze Kamer een motie heeft aangenomen van de VVD, door mij ingediend, waarin Johan Remkes is gevraagd om met een hele opdracht de volgende stap te zetten in de kabinetsformatie. Die motie heeft een meerderheid gehaald. Johan Remkes is bezig. En dan komt bij het inhoudelijke antwoord. Ik heb er vertrouwen in dat dit kan slagen. Ik denk dat het kan lukken om de komende weken te komen tot de vorming van een stabiel kabinet. En zolang ik dat denk, zet ik er ook al mijn kracht voor in. Met andere partijen in dat brede politieke midden. En ook anderen wellicht die bereid zijn om daar een bijdrage aan te leveren. Het kan ook zijn dat het niet lukt. En dan heb ik al geschetst net wat dan de mogelijkheden zijn. Dan kan het zijn dat andere partijen zonder de VVD een poging gaan doen. Daar heb ik totaal vrede mee. Het kan ook zijn dat er wordt besloten tot het uitschrijven van verkiezingen. Maar dat is de volgorde. Dank u wel. Ik stel voor dat de minister-president nu start met het beantwoorden van de vele vragen die er gesteld zijn.